Al meer dan 50 jaar is Joop Land de voorzitter van het hertenkamp in Zuusterveen en verzorgt er de besten. Hij kreeg er zelfs een lintje voor. Na een incident in december van 2023, waarbij gewoon herten verdronken zijn in een vijver op het kamp, is er likwoels discussie. Boven dat is het tal vrijwilligers waarom ran. Als er geen nijen bij komen, is het haast een dien met de hertenkamp. Er moet nog een procedure, er moet nog meer vrijwilligers zijn, dan kan het hertenkamp bestaan blijven. Maar als dat nooit gaat, als dat net meer verandert, dan... Ik ben al oud, die mijn helper die is 22 en ik ben 28. We willen eindelijk ermee ophouden. En er moet vrijwilligers komen en we gaan leren zo'n 8 vrijwilligers. Als het net was kennen, ja, dan moet er wat gebeuren. Het tal herten in Zuusterveen wordt de komende tijd flink weerombracht. De HH in het verliezen wil nieuwe vrijwilligers aanmelden, maar een echte oplossing bloedt hield dit uit. Voor het dorp zou dat spietig wezen, vindt Land. Het dorp vindt het schande. Ja, vind ik gewoon schande. Maar ja, dan ben ik gewoon te zeggen van ja, het is schande, maar dan moet er maar goed komen. Die ben er. Maar die had ik geen zin om op te helpen. Want dit wordt verplichting, hè. Met dieren, die moet weten. Hoe lang houden je het nog vol zoals het nou gaat? Dat weten we net. We zat nog voor de keer, dan houden we wel even vol. Maar er moet niet komen. Ik wil net nog met 80 in de kamer omkruipen.